Stunters uit hier kunnen wij restig ziek helje nood vlot weer in het wetter leidt. Slieperloze nachten, dat wie ik letterlijk zo. Ik pas als een ding erin leidt, dan ben we gerust. Goeioen en welkom bij Friesland Joet van tijdje 3 januari. De sterke Jerke Fjouwer leidt weer in het wetter. Vlak voor Nij wie het vlot verdwoen van zijn listplak in Ljouwert. Vereniging Vrijsteert Volgeren wil maar de stunt omtinken vreetje voor het milieu. Volop concentratie van de moer bij de kraammachinist die de sterke Jerke optilt. Het wien dan spannende minuten doet de tarrieding begon om de sterke Jerke weer naar het wetter te tillen. Het is pas klaar als hij direct in Leeuwarden weer ligt, helemaal ongeschonden. Dus dat het hier direct allemaal goed gaat. En als hij dan weer op zijn plek ligt en hij is onbeschadigd, ongeschonden. Een nieuwe generatie wekken meidje die het eer mij dit vlos de oceaan moestekken wil. En omtinken vreeg het van de versmorging van de oceanen. Uiteindelijk strippen ze beide hetzelfde doel na. De Vereniging en de Stichting Sterke Jerke. Het milieu, inderdaad, de plastic sap, inderdaad. Ja, we hadden natuurlijk op een boer 150 miljard kilo aan plastic in de zee. Ja, bizar. Vrijsteert Volgeren hier de hand vol onder Sterke Jerke Fjouwer. We zeiden het al op 1 januari, slieperloze nachten. Dat wie ik letterlijk zo. Pas als een ding erin leidt, dan ben we gerust. Dat ziet hem benammen in het vervier. Dat had heel wat voeten in de jaren hoor. We hebben heel lang de aandacht van, past het überhaupt? Kan dat veilig? Maar kan die mesten erop blijven of kan die er net op blijven? Het wie voor het beeld, weer dat natuurlijk prachtig was. Het wie net het waar. Het is zo heug en er zit zoveel apparatuur in de mest. Dat is gewoon net het waar. Mijn prototechnische man in onze ploeg, al je specialiteiten, dat scheelt wel. Wat een organisatie, wat heeft die man dit fantastisch voor elkaar gekregen. Een prima stunt en een zo te zien geweldige afloop. Van de morgen wordt eerst de mest van het skip tilt. Daarna volgt de sterke Jerke Fjouwer zelfs. Het spannende moment is weer geweest. Wie het spannend? Ja, nou ja, het is altijd spannend. Nee, eigenlijk niet. Het is de derde keer dat hij in het water komt. 1,5 jaar geleden, toen hij er voor het eerst in kwam, dat was spannend. Dat alles goed verlopen is, die spanning is er wel af inmiddels. Dan nou nog de mesten erop zetten. Hij lijkt krek in het wetter. En dan is er in principe kleren om te varen.